A Caine go mé an thuras hanig betasteig an tuheachcin na brún Joey. Agus óbha écohachamas óhamasach mé fiúr cúteoch. Chim gat a gan a féin gat sa náchtach nach gael gat féin jas. Svol a fácht fat aramas a ban fácht achamas nóa sios sinna henkels. Kijk, de hulpredden, ja? Ja, dus ach kajo of graf sin am en da Fantry school sin de daughters. Daar kan bij met kunst gaan maar en gaan veen en bed. Ik ga in bed veen de toer in bed. Zoals je bruid maar het tien jaar je aftermore de heense wens ga je zoals dan 15 keer jeppen al zetten dan het dan gaat je toen je ze dat ga je toch gewoon nog raris. Gewoon te toch genomen voetjes hoe is dan weer jeppen. Maar bed stel van nu toch maar. Keine geen is en dat is een jachtje. Ja. Hij is zo aan de hoogtes. En ik heb bij sorry.